left staan, jongens. Rodania. Gespeurd tussen twee Nederlandse rensters voor de uiteindelijke overwinning. Er moet er natuurlijk eentje tweede worden, kan er maar eentje winnen. Wel, die tweede plaats is gegaan naar een andere renster uit het team Specialized. Uw applaus voor de Nederlandse Eleonora van Dijk. Tweede in de omloop, het Nieuwsblad. En dan, tijd voor de winnares. Ze is in alle vorige edities, dames en heren, in alle vorige 6 uitgaves van deze wedstrijd, telken malen al in de top 10 geëindigd. Dat is de enige die dat kan zeggen. Winnen deed ze nog nooit, maar dat heeft ze vandaag gedaan. Zij heeft de omloop het Nieuwsblad op het palmares gebracht. Dames en heren, uw daverend applaus voor Loes Gunnewijk. De prachtige overwinningstrofee wordt haar overhandigd door Jury de Vrijze, mede-organisator. En Geert Stevens, ook betrokken bij de organisatie, mag de zoenen en de bloemen overhandigen aan de winnares van de Omloop het Nieuwsblad voor dames. En dit is het uiteindelijke eindpodium, dames en heren. Loes Gunnewijk, winnares. Tweede plaats, Eleonora van Dijk. En op plaats 3 uit Duitsland, Trixie Worak. Met uw applaus, dames en heren. We laten alle fotografen nog uiteraard wel even hun werk doen. En dan gaan we straks nog eventjes kort met Loes een paar woordjes wisselen. Inderdaad, een hele mooie winnares. Het is iemand die hier al een paar jaar ook mooie resultaten heeft. Eindelijk bingo hier in de Omloop het Nieuwsblad, hè? Ja, eindelijk is het zover. Maar het is gewoon een supermooie koers om te winnen. En nu heb ik hem gewonnen. Dus echt genieten. Ja, al 6 keer top 10, dichtste plaats ooit 4e, nu winnen. Het zat er misschien wel aan te komen, want je hebt ook wel een heel goede voorbereiding op deze wedstrijd gehad. Hè? Ja, ik heb gewoon een hele goede winter gehad en in Qatar ging het al goed en vandaag voelde ik me ook gewoon goed. En ik denk, we moeten gewoon een zware wedstrijd van maken. Dus op de laatste kasseienstrook ben ik vroeg in de aanval gegaan. En toen kwam Ellen erbij en de samenwerking was gewoon goed en toen kon ik het afmaken in de sprint.
We waren hier net wat aan het speculeren van wie is nu de snelste. Iedereen dacht van ja, Van Dijk wellicht toch een tikkeltje intrinsiek sneller dan Loes. Klopt dat? Ja, misschien wel. Maar ja, goed, ik heb het wel gewoon zwaar gemaakt. En dan is het in mijn voordeel. En ja, dan is een sprint toch anders. En ja, dat blijkt ook. Binnen een maandje wordt er in Vlaanderen nog een mooie koers gereden, hè? Ja, een hele mooie ook. Die zou ook heel leuk zijn. Het zal straf zijn, hè? In één en hetzelfde seizoen allebei die wedstrijden winnen. Ja, dat zou het zeker. En hij staat hoog op mijn verlanglijstje. En ja, deze geeft gewoon heel veel vertrouwen. En het is gewoon vandaag hiervan genieten. En dan langzaamaan zetten we de knop om naar de andere voorjaarsklassiekers. Ook voor jouw nieuwe ploeg kan deze overwinning alvast tellen, hè? Ja, dat zeker. Ja, we hebben al gewoon in Qatar. Maar ja, als je dan ook gewoon nu een nieuwsblad wint, dat ja, is een goede opsteken. En Loes, wat met Londen? Wat met de Olympische Spelen? Ja, dat is ook een doel voor dit jaar. Dus, maar goed, dan moet je eerst een goed voorjaar rijden. En de basis is goed. Dus, voilà, we zijn goed begonnen, hè? En dat is half gewonnen. Hè? We zijn eindelijk begonnen en daar ben ik heel blij mee. Dus, Voilà, en we gaan je nog een schitterend applaus geven. De winnares, dames en heren. Winnares van de 7e omloop het Nieuwsblad. Loes Gunnewijk. Proficiat, Loes.